Gijs Holla, Partij van de Arbeid. We sluiten vandaag 2016 af voor de Raad nu. Hoe kijk je terug op dit jaar? Ik kijk met een positief gevoel terug op 2016. Een mooi jaar. Voor Leiden een mooi jaar. Ik ben echt heel erg trots op hoe we het met z'n allen, met alle politieke partijen samen hebben gedaan. En ik denk dat we als SP ook echt een flinke stempel erop hebben gedrukt. Je kan duidelijk zien dat de menselijke maat op allerlei plekken het leidende principe is voor hoe we dingen inrichten. Ja, voor GroenLinks denk ik een heel goed jaar. We hebben veel voorstellen ingediend en er zijn ook heel veel voorstellen aangenomen. En dat is misschien het tweede punt wat goed is, ook in 2016, is dat we gewoon op een collegiale manier goed samenwerken in de Leidse Raad. En dat wij als oppositiepartij, omdat we met goede voorstellen, constructieve voorstellen komen, dat die ook gewoon worden aangenomen. En dat is ook een compliment waard. Ja, deels. We hebben wel wat punten gepakt op vuurwerk. Na jarenlang aandringen komen er nu eindelijk vuurwerkvrije zones en vuurwerkvrije parken, waar we in 2013 al voor gestreden hebben. Ik vind het goed dat we veel discussie hebben gehad over bijvoorbeeld de jeugdzorg, over het geld voor jeugd- en gezinsteams. Ik ben ook heel blij dat dankzij de ChristenUnie het geld dat van vorig jaar over was ook dit jaar weer besteed is aan die jeugd- en gezinsteams. Ja, een bijzonder jaar en ook een oogstjaar waarin we voor Leiden toch echt een aantal plannen gerealiseerd hebben. We zien het ook als je door de stad loopt en rijdt. Hè. Het Aalmark-project, de binnenstad is continu in beweging, wordt aangewerkt. Maar ook bijvoorbeeld de buitenstad, het Singelpark is gerealiseerd, krijgt steeds meer vorm. Dus echt een jaar waarin eigenlijk alle ambities die we een paar jaar geleden met elkaar hebben afgesproken nu eindelijk vorm krijgen. Toch is het hier af en toe lastig in de Raad geweest. RSC-debakel is besproken, Lakenhal moest extra geld bij, sportaccommodaties is niet genoeg geld voor. Hoe kijk je daarop terug? Ja, dat waren inderdaad de moeilijke debatten van het afgelopen jaar en ook wel de dieptepunten van dit jaar. Met name de overschrijdingen op de grote sportfaciliteiten, ja, die doen toch wel pijn in mijn fractie. Ja, dat klopt. En in al die debatten zien we eigenlijk wel een soort grote lijn. Namelijk dat er steeds meer ambities komen en dat wethouders de plannen steeds groter willen maken. En dat we het niet doen met het geld dat we eigenlijk hebben. En dat is wel iets waar ik echt van baal. Je ziet het bijvoorbeeld bij de sport. De ambities zijn zo groot geworden voor de drie projecten. De basketbalhal, het zwembad en de ijshal. Dat het allemaal niet meer te betalen is en dan valt de ijshal ineens af. Nou, dat is geen goed bestuur. We hebben met elkaar afgesproken dat we ze alle drie doen. Dan moeten we ze niet zo groot maken dat er eentje buiten de boot valt. Maar moeten we zorgen dat we goede, maar sobere projecten ervan maken die ook uitvoerbaar zijn.